Het is een gezellige boel van de morgen in Wolvergeer. Een fotomoment. Een tastspraak van burgemeester Gerard van Klaveren en een lunch in de sporthal. Zo werden de 34 greenmeiwerkers van Caparis officieel binnenhellen in Weststellingwerf. Maar echt een soort veroorie, zulde net. Een aantal van deze medewerkers die werkt al binnen de gemeente Weststellingwerf. Een aantal medewerkers werkt elders. Het verschil zou kunnen zijn dat al deze medewerkers nu binnen de eigen gemeente gaan werken. En dat levert mogelijk ook een iets ander gevoel op. Caparis moet vanwege de participatiewet van 2015 reorganiseren. Bedro had 8 gemeentes als aandeelhouder. In Ljout, Karspelen en Eerst en Weststellingwerf meiden de medewerkers van de Green Chance nou de oerstap van Caparis naar de gemeente. In die Tjerkstad-deal, Smellingenlaan, Jereveen en Opsterlaan binnen ze nog net zo 4. De 4 gemeentes die nu de stap hebben gezet, die waren het wachten eigenlijk al moe. De discussie loopt al heel lang tussen de 8 portefeuillehouders. En men kon het kennelijk niet met elkaar eens worden. Jammer dat dat niet gelukt is, maar ik ga ervan uit dat de andere 4 gemeenten spoedig zullen volgen. De kans bestaat dus dat alle Green Chances van december naar de gemeente nu gaan. Maar hoe dat daarna verder gaat met Caparis is nog net wis. De discussie gaat zich nu straks toespitsen na de zomervakantie op de rest van Caparis. Zeg maar de productieprocessen in gebouwen. En ik denk dat dat eigenlijk gewoon recht overeind blijft. Zij het dat mogelijk de structuur eens een keer veranderd moet worden. In Weststellingwerf binnen de hesjes van Caparis nou verruilen voor die van de gemeente. De auto's en de orenapparatuur krijgen de komende weken een nieuw logo. En voor de meiwerkers is het joerd naar de broodjes, een dij als alle oren.